Zo, hallo allemaal. Super leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video van mij. Vandaag ga ik voor jullie weer een hair tutorial opnemen. Ik heb deze, als ik het goed heb, een half jaar geleden of iets langer ook opgenomen. Alleen, ja, ik gebruik nu hele andere producten en mijn haar is nu natuurlijk ook heel anders. Dus vandaar dat ik dacht, het is wel leuk om voor jullie weer een nieuwe hair tutorial op te nemen. Ik ga jullie als allereerst even vertellen welke producten ik ga gebruiken. Ik ga vandaag de producten gebruiken van de Curly Girl Movement. Deze producten heb ik niet gebruikt in mijn vorige video, maar gebruik ik nu wel. Wat ik in mijn vorige video heb gebruikt is de crème spoeling van de Kruidvat. En die werkt voor mij in principe nog steeds wel. Alleen ik merk dat ik met deze producten een betere bounce krijg in mijn krullen. Dat vind ik soms wat mooier, soms wat minder mooi. Dus soms gebruik ik deze, soms gebruik ik deze. Maar voor nu ga ik deze gebruiken. En mocht je willen weten hoe mijn haar eruit ziet als ik deze gebruik, ga dan even naar die andere hair tutorial. Dan kan je zien hoe ik deze gebruik. Ik moet ook zeggen, qua prijsverschil scheelt ook best wel veel. Deze zijn volgens mij 70 cent in de aanbieding. En zonder dat ze in de aanbieding zijn, is deze 1,20 euro als ik het goed heb. En deze zijn gewoon wat prijziger. Maar goed, hè, zoals ik al zei, mocht je het leuk vinden om een beetje een bounce te hebben. Of iets meer bounce te hebben in je krullen, zal ik deze gebruiken. En zo niet, dan gebruik je gewoon lekker deze. Dus dat, ik ga deze gebruiken. Ik weet zeker dat ik ook vragen ga krijgen over waar knip je je haar, verf je je haar, etc. Waar ik mijn haar knip is een beetje verschillend. Ik heb een beetje gekeken van wat vind ik fijn, wat vind ik niet fijn. Ik heb eigenlijk 3 kappers waarbij ik het fijn vind om mijn haar te knippen. En ze knippen alle 3 anders. Bijvoorbeeld bij Yous krullenspecialist. Zij knipt mijn haar alleen op nat haar. Heb ik Romy. Romy knipt mijn haar op nat haar en droog haar. Dus eerst kom ik daar zeg maar met mijn krullen gewoon gedaan. Dan knipt ze het op krul. Of ja, knipt ze het gewoon op haar eigen manier. En daarna gaat ze het wassen, gaat ze het nat knippen en dan gaat ze mijn haar weer feunen en dan gaat ze het weer knippen. Dus die knipt het echt op droog, nat, droog. En bij Shiros stylen ze het eerst en dan knippen ze het. Dus bij alle 3 de kapsters knippen ze het gewoon heel erg verschillend en ik wissel het eigenlijk gewoon een beetje af. En waar ik mijn haar verf is bij Shiros. Verder verf ik mijn haar nergens anders. Ik vind dat zij gewoon het beste mijn haar verft. En waar ik mijn haar stijl is bij een vriendinnetje van mij. Dat is Jemani. En ja, er is gewoon niemand die mijn haar beter kan stylen dan dat zij het doet. Ik kan het zelf ook niet beter. En ik heb het wel vaak in video's laten zien. Maar ga gewoon even naar Instagram. En dan kan je zelf ook resultaten zien die zij heeft geboekt, zeg maar. Maar goed, we gaan dus beginnen met deze. Wat ik heb gedaan, ik heb mijn haar eerst gewassen. En ik was mijn haar altijd met de shampoo van de Kruidvat. Het is niet CG. Volgens mij, ik weet niet of dit CG is. I don't know. Het zal vast wel. Maar ja, het is niet dat ik daar op let of zo. Ik gebruik gewoon van alles wat werkt voor mij. Dat werkt. Ik ben niet bezig met Curly Girl methode of hoe dat allemaal heet. Ik weet het allemaal niet. Maar in ieder geval, ik was dus mijn haar met de shampoo van de Kruidvat. Het is gewoon zo'n blauwe fles is dat. En je hebt verschillende geuren en namen. Maar ik gebruik de Tropical. En dat is gewoon puur omdat ik het lekker vind ruiken. Maar mocht ik een andere in huis hebben, dan gebruik ik gewoon een andere. Maar deze shampoo werkt voor mij prima en ik was mijn haar 1 keer per week. Niet vaker, echt 1 keer per week was ik mijn haar. En dat is voor mijn haar in ieder geval gewoon voldoende. En wat ik daarna doe is de crème spoelen van de Kruidvat erin. Dan doe ik wel deze in, gewoon onder de douche. Daar zet ik dan een beetje van in mijn haar en dan kam ik het gewoon uit met een normale borstel. En dan spoel ik zeg maar de crème spoeling weer eruit. Doe ik mijn haar gewoon in een handdoek. Gewoon een normale handdoek. Geen speciale zachte zijde handdoek. Weet ik veel wat je allemaal hebt tegenwoordig. Nee, gewoon een normale handdoek. En daar doe ik een knot in mijn kop. Maak ik me op. En zo ziet mijn haar er dus nu uit. Ik moet wel zeggen, ik heb heel veel haaruitval. Omdat ik net bevallen ben. Dus ja, dat is wel minder. Maar goed, hopen dat het zo snel mogelijk weer weg is. Maar mijn haar ziet er nu dus zo uit. Het begint nu al hier een beetje droog te worden, zie je weer natuurlijk. Maar dat is omdat ik eventjes mijn haar in een knotje heb gehad. Het ruikt overigens heel erg lekker, die shampoo. Dus dat is helemaal top. Waar ik zelf heel erg fan van ben, en dat is per persoon echt heel erg verschillend. Ik pak even een kam. Is van een middenscheiding. En heel veel meiden met krullen vinden dat helemaal niet mooi. Die vinden zo'n gewoon dat je alles naar achter doet en dan alles naar voren en dan feunen. Dat vinden zij mooi. Maar ik vind het persoonlijk gewoon heel erg mooi om een middenscheiding te hebben. Dus vandaar dat ik ook gewoon een middenscheiding ga doen nu. Ik heb hier trouwens een spiegel staan, mocht je afvragen wat ik aan het doen ben. Maar ik kan hier trouwens ook wel zien. Zo. Ik heb ook echt kleurverschil in mijn haar. Je ziet dat het hier donkerder is dan hier. Maar goed, ik moet het gewoon weer verven. Ik verf het altijd even donker als mijn eigen haar. Maar ja, op een gegeven moment, je wast het een paar keer en dan
vervaagt het of dan wordt het alweer wat lichter. Maar goed, ik moet dus weer gaan verven. Nou, wat ik vervolgens doe nadat ik die middenscheiding heb gedaan, is dat ik mijn haar in twee delen verdeel. Dan doe ik de andere even in een knotje. Ik kijk af en toe aan de bovenkant, want anders kan ik niet zien hoe mijn haar eruit ziet. Verder vind ik het ook heel erg irritant om hier nat haar in mijn nek te hebben. Dus wat ik doe, ik pak altijd een handdoek. Ik ga er even eentje pakken. En die leg ik dan gewoon zo in mijn nek neer. Zo. Zodat ik niet gewoon mijn hele nek nat heb. Ik vind dat echt zo vervelend. Oké, wat ik vervolgens doe is ik pak nog een elastiekje. En dan verdeel ik zeg maar mijn haar weer door twee. En dan pak ik echt dit achterste stukje, zeg maar. Dat je wel gewoon alle delen van je haar, verzorgt. En dan doe ik dit gedeelte weer in een knotje. Dan gaan we beginnen met deze. Dit is de Mist Spray. En ik vind, ik had hiervoor gewoon een normale spray van Action, gewoon een plantenspuit. Ik vind dat de Mist Spray het iets beter verdeelt en het niet te nat maakt. Echt met zo'n plantenspuit wordt het gelijk heel nat en word jij zelf ook helemaal nat. En met zo'n Mist Spray, ja, is het toch wat wat makkelijker en dan word je zelf ook niet helemaal nat. Dus dat is dus eigenlijk een functie van de Mist Spray. Maar zo'n plantenspuit is in principe ook gewoon prima. Wel gewoon echt even goed nat maken. Want mijn haar neemt sowieso heel snel vocht op. En zoals je net al zag, begon het al droog te worden. Dus echt even goed nat maken. Zo. En dan begin ik met de Curly Girl Styling Milk. Daar pak ik echt een heel klein beetje voor. Kijk maar. Je hoeft echt niet veel te gebruiken. Zo. Dat smeer ik dan in mijn haar. Wat ik dan doe is dat ik mijn borstel pak. Ik heb een Denman brush. Zit trouwens haar aan. Echt heel smerig. Voor me ziet het eruit. Maar goed. Ik gebruik een Denman brush. In het begin deed ik dit niet. En ik dacht altijd Denman brush zal allemaal wel. Het is allemaal een fabeltje. En het zal even goed zijn als een normale borstel. Maar een Denman brush is gewoon wel heel fijn om, ja, gewoon wel echt je perfecte krul te hebben. Dus ik vind deze wel heel fijn. Ik ben heel blij dat ik hem heb aangeschaft. Ik vind hem dus ook wel fijner dan een normale borstel. Ik moet wel zeggen, met deze borstel kan je niet je haar uitkammen. Maar een mooie krul kan je er dus wel door krijgen. Dus ik gebruik altijd als ik mijn haar doe, deze borstel. En als ik mijn haar uitkam onder de douche, een andere borstel. Gewoon een normale uitkamborstel. Nou, ik heb sowieso altijd wel een beetje klitten nog. En de bedoeling van het nat maken van je haar is wel dat het een beetje, zeg maar, de afdrup nog als jij dit kamt. Ik ga het nog een klein beetje nat maken. Het moet echt drijfnat zijn. Wat ik dan doe is dat ik de Curl Defining Gel pak. Deze is ook van de Curly Girl Movement. En hiervan gebruik ik ook maar een heel klein beetje. Oh, dit is eigenlijk al te veel. Zo. Echt bijna evenveel als de Styling Milk. En die verdeel ik dan ook gewoon over dit plukje heen. Gewoon echt met je vingers er doorheen. Nou, wat ik vervolgens doe is dat ik dit verdeel. En waarom? Ik ga dan één keer met mijn borstel zo er doorheen. Laten zien hoe het eruit ziet. Dan ga ik gewoon één keer zo er doorheen. Doe ik een beetje zo. En dan laat ik voor wat het is. Ik kom er niet meer aan. Ik doe het gewoon echt puur zo naar achter. En dat doe ik eigenlijk met alles. Dus nu pak ik weer een regeltje zo. Deze weer naar boven. Niet te grote plukjes pakken. En dan ga je weer zo er doorheen. Zo één keer. Dit zo. En dan weer naar achter. En zo ga je eigenlijk je hele haar langs. Dat ga ik nu doen. Zo, dan heb ik de ene helft gedaan. En wat je ziet is dat je hier naar voorkant bijvoorbeeld van die losse plukjes hebt die dan niet goed meegaan. Die draait dan zeg maar zo in elkaar. Zodat het wel gewoon één vaste krul wordt. Er zit sowieso genoeg spul in.
Dus je kan gewoon met het spul wat er al in zit, zeg maar, gewoon een beetje aan elkaar vastdraaien. En dan is eigenlijk deze kant gedaan. Verder kom ik er ook niet aan. Ik laat het gewoon zo. En dan ga ik het andere kant doen. En dan zie ik jullie zo meteen weer. Zo, ik heb nu beide kanten gedaan. Dus je ziet dat mijn haar nu helemaal nat is. Ik kan het ook even laten zien. Ik weet niet of jullie het goed hebben gezien. Maar nu ga ik mijn haar feunen. En ik feun mijn haar altijd met deze feun. Deze is van Babyliss. Ik heb deze al een tijdje. En dit is eigenlijk de fijnste feun die ik tot nu toe gebruikt heb, zeg maar. Oh. En ik ken eigenlijk geen fijnere feun dan deze feun van Babyliss. Ik zie niet welke naam erop staat of whatever. Maar het is dus deze. Een beetje donkergrijs met ja, rosé. En daarbij gebruik ik ook de diffuser voor mijn haar. En wat ik eigenlijk doe, ik zet hem op de middelste stand hard. En de middelste stand warm. En als ik merk dat hij heel erg heet wordt, zet ik hem weer een beetje op koud en speel ik daar een beetje mee. Maar ik vind het dus niet heel heet. Allebei op de middelste stand, dus ook niet heel hard. Want anders als ik hem hard feun, dan wordt hij wel heel pluizig. En als ik hem te warm feun, ja, warm is sowieso niet goed voor je haar. En te warm al helemaal niet. Dus vandaar dat ik het een beetje middel doe. Als ik mijn hele haar met de koude stand ga feunen, ja, dan ben ik gewoon uren bezig. Dus vandaar dat ik de middelste stand kies. En als het te heet wordt, dus koud. Oké, ik ga mijn haar feunen. Dit duurt meestal wel een half uur. Alle producten in mijn haar duurt ongeveer 10 minuten. Maar het feunen is voor mij gewoon ja, wel hetgeen wat het meeste tijd kost. En dat is dus een half uurtje feunen ongeveer. En dan ben ik klaar. Ik doe mijn haar voorover, of mijn hoofd voorover en mijn haar natuurlijk dan ook. En dan feun ik het eigenlijk zo aan de onderkant. En dan aan de ene kant zo alles aan de zijkant. Dan aan de andere kant alles aan de zijkant feunen. En dan doe ik nog één ding in mijn haar. Maar dat ga ik jullie zo meteen laten zien. Oké, na een kwartiertje feunen ziet het er zo uit. Wat ik nu ga doen, ik ga het een beetje schudden en dan ga ik weer een kwartiertje feunen en dan ben ik klaar. Nou, wat je doet is je buigt er even over, je gaat met je handen erin en je schudt eigenlijk van onder naar boven om toch meer volume te creëren. En je krullen gaan dan iets meer uit elkaar. Dus wat ik doe is zo, ik weet niet of jullie het kunnen zien zo, ik hoop het wel. En dan gewoon van onder naar boven en dan schud je het een beetje zo uit elkaar. En dan is het weer een kwartiertje feunen. Zo. Dit is mijn haar na een half uur feunen. Zo. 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 Zo, echt een heel groot verschil. Het is nog niet helemaal droog. Het zit hier, hier is nog een beetje nat en hier ook. Maar het is in principe niet erg, want het droogt echt binnen een half uur uit zichzelf gewoon op. Ik vind het helemaal prima zo, anders duurt het nog langer. En ook hoe langer je feunt eigenlijk, hoe meer pluizig het wordt. En ik vind dit wel voldoende. Wat ik daarna doe, als ik het gefeund heb, ik heb het even in een zakje, want anders lekt het heel erg als ik het meeneem. Is, ik zet nog een klein beetje Perfectly Polished Hair Oil erin van Kinky Curly. Dat is deze, die blauwe. Oh, kunnen jullie, ja, zo kunnen jullie beter zien. En dit is echt één pompje, of nou ja, meestal doe ik twee. Zet ik erin, twee pompjes, ho. Smeer ik mijn handen even goed in. Even, dit zo. En dan ga ik gewoon weer scrunchen, zeg maar, in mijn haar. En dat, ja, ik weet niet, ik heb het idee dat het iets meer een glans geeft. En ik vind het ook gewoon heerlijk ruiken, dus vandaar dat ik deze erin doe. En echt twee pompjes is meer dan voldoende. En het scrunchen gewoon eigenlijk in je haar. Zo. En dan is dit het eindresultaat. Ik laat het nu een beetje naar voren doen nog. Zo. En dan een beetje zo. En je zult zien dat als het na een half uur nog wat droger is, als je dan nog een keer zo gaat schudden, want eigenlijk schud ik de hele dag door, want wat ik merk is omdat mijn volume een beetje wat minder wordt. En als je dan weer schudt, krijg je weer dat mooie effect. Dus weer dat echt zo'n bol wat je nu zeg maar ziet.
Dat krijg je echt door dat schudden. En als het dan weer een beetje ingezakt is en je schudt weer, krijg je weer precies hetzelfde. Eigenlijk hoe vaker je schudt, hoe langer het zeg maar zo blijft zitten. Dus ja, dit is het eindresultaat. En je ziet ook echt die krullen erin zitten. En het hoeft dus helemaal niet lang te duren, althans 40 minuten. Ik vind het niet zo heel lang voor krullen, want sommigen doen er echt langer over. Maar ja, dit is dus het eindresultaat. Ik hoop dat jullie dit een leuke video vonden. Duimpjes omhoog mocht je het leuk vinden. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. En dan zie ik jullie graag weer bij de volgende video. Doei doei!